1983 was mijn... Het was mijn derde jaar op de Academie voor Kleinkunst. En in dat jaar vroegen ze of wij leerlingen van de academie iets nieuws wilden doen met het repertoire van Louis Davids. Nou ja, dat je denkt, Louis Davids. Oh, dat was van, dat is die kleine man, die hele kleine man. Dus ik heb twee dingen uitgekozen uit het repertoire van Louis Davids. De kat zat op het plat, een heel oud liedje. En een conferentie over een meisje wat bij de film wil. En toen heb ik me aangekleed in een jurk, de trouwjurk van mijn moeder. En het was niet een witte jurk, maar het was een echte... In 67 is ze getrouwd, geloof ik. Dus het was een hele hippe, soort strakke kokerrok van goudbrokaat. Met een heel hip jasje erop. En ik heb mijn haar half groen geverfd met overal staarten in. En ik zag er echt uit als een punker. En toen heb ik als een punker die plat Amsterdam praat, heb ik die conferentie gedaan. En daarna zong ik De kat zat op het plat op muziek van Nina Hagen. Toen zag ik ze allemaal iets hebben van, dat is wel heel cool wat zij ermee doet. En toen kwam er twee weken later een brief, of een week later al een brief... aan Johan Verdonen, de directeur van de Kleinkunstacademie. Of ze mij een rol aan mochten bieden. Nou, dat vonden we wel goed. Ik weet nog dat ik stond te stuiteren in zijn kantoortje. Omdat hij zei, nou, dat is me nog nooit gebeurd dat ze je een rol aanbieden. Weet je, normaal moet je dan nog auditie doen. Maar dat hoefde niet. Ze wilde mij en ze wilde Kat zat op het plat. Ja, dat zou dan ook mijn solo worden, want dat vonden ze zo'n geschikt nummer. En dan zouden ze in de musical ook inderdaad een auditie schrijven. Ja, en wat denkt u dan wel op die auditie te gaan zingen, juffrouw? Ach, een auditie moet ik toch gewoon een beetje verbluffen. Bij onze vier hoog. Op het plat, daar zat een onbekende kat. Hief die kat opeens een hymne aan met... Dus het was wat ik gedaan had. Hadden ze eigenlijk zo rechtstreeks in die musical geschreven. En tijdens de première was het echt... ik was klaar met mijn nummer en de zaal begon te klappen. En ze hadden mij gezegd, je staat klaar, dus je hebt je eindpose. En als je pas als het applaus stopt, haal je die eindpose weg. Nou, dus dat deed ik heel braaf. Want Dimitri Frenkelfrank was een hele serieuze regisseur. Dus ik sta en helemaal blij te wezen dat dat nummer klaar is op die première. En ze hielden niet op met klappen. En toen dacht ik, hoe nou doen? Nee, je blijft maar staan. Je blijft met de regisseur gezegd, blijf staan. Gewoon blijven staan. Niks doen. Blijven staan. Nou, het duurde wel 5 minuten of zo. Ja, geen wonder. Daarna noemden ze het de showstopper. Maar ik denk, ik vind het gek. Want ik hield, was net alsof ik hem trok. Maar die termen kende ik niet eens, weet je wel. Dus Gerry van der Kleine kwam ook. Die speelde toevallig ook in diezelfde musical. Die zei alleen maar, jij bent een premièrebuust. Vond ik zo geestig. Dus er stond ook in kranten van, weet je, ontdekking Karen Bloemen. Nou, dat vond ik helemaal een kick. Maar ook een recensie over mijn benen, weet je, dat er opeens stond. Zij gooit haar benen omhoog en dan vraag ik me af, kan dat wel? Nou, ik was in een shock. Want ik dacht alleen maar, ja, dat kan, dat zag je toch? Terwijl ik maakte wel high kicks, die af en toe gooide ik mezelf omver. En dan kikte ik langs mijn neus en woe, dan flikker ik achterover. Zo lenig was ik.